Wij binnen dus aan het haken met rood-wit-blauwe linten met een oranje strik. Want ons oranje comité dat bestaat 100 jaar en die deed een oproep. En toen kwam het idee om als club deze linten te haken. Dus toen ben we in overleg gegaan met de buurtvereniging en op app. En nou, leuk, zeiden ze. En toen ben we begonnen. We hebben nu bijna 100 linten voor alle bomen in het talhuis en de lantaarnpalen. We hebben een CCC-talhuisclub. En één keer in de maand komen we bij elkaar. De ene keer bij die en de andere keer bij die. We zijn begonnen met de deken. Ja, een gehaakte deken voor de culturele hoofdstad 2018. Nou, die hebben we met z'n allen gemaakt. En toen dachten we, ja, wat moeten we nu? En dit is het. Hier ben we nu mee bezig. Weet je wat het betekent, CCC? Nee. Crea Club Chicks betekent dat. Komt dit er ook op? Ja. Dat is wel een hele bijzondere naam. Ja, we hebben een titel afgesproken. We zullen straks naar buiten en dan zullen we de laatste kaarten nog even ophangen bij de brug. En daar moet nog wat linten eraan en op heel Talhuis nog. Er moeten nog wat Talhuis zien. En Tolhuis, dat is deze straat. dat is deze straat. Kun je er maar weg? Krijgen we nog meer te zien? Ja, we zijn er nog lang net. We zijn aan het begin. Kom maar mij. Nou. We gaan nu even zien hoe het deze lint bevestigen wordt. Als het goed doet, hè? Met wel correct zo. Lintje in het midden en ja. Daar ben je wel van, hè? Wat zei je? Daar ben je wel van, hè? Terecht. Natuurlijk, dat is al een beetje goed, hè? Als je dan toch doet, het dan maar goed, hè? Is dat net zonde? Waarvoor? Voor het haakwerk. Voor het haakwerk of voor de beer? Of beide. Klaar. Wat zei ze me ervan? Prachtig. Ja, mijn verleiden? Mooi, hè? Oké, nou dan laten we het zitten.